Ik heb er altijd van gedroomd om een ballonvaart te maken. Alleen, ik ken niemand met een grote ballon. Dus, vandaag maken we deze leuke luchtballon. Want dan is het enkel een kwestie van... jezelf te verkleinen. Nou, wat heb je nodig? Nou, van die papieren lampioenen, je kent ze wel. Een rieten mandje, wat satéprikkers, wat juttetouw en secondenlijm. En die secondenlijm is belangrijk, want het is delicaat werken. En we beginnen met het pakken van het mandje. Dit vormt het mandje van de luchtballon. We pakken vervolgens 4 satéprikkers en verdelen die met kwartslagen in het mandje. En tada! Het is even friemelen, maar als je het hebt, heb je gelijk door waar ze eigenlijk voor dienen. De lampion dient dan ook erboven ingezet te worden en je ziet het al, het vormt automatisch een luchtballon. De volgende stap is om voorzichtig de stokjes met secondenlijm te plakken aan de lampion. Nu eventjes laten drogen, maar vandaar de naam secondenlijm, dus een kwestie van seconden. Wees trouwens niet bang om te morsen, want we gaan dadelijk de plaksels verhullen met juttetouw. Om de luchtballon te versieren pakken we wat juttetouw en die plak ik bij één stokje met een secondenlijm aan het stokje vast. En nu is het een kwestie van het touw eromheen te wikkelen en het stapsgewijs te plakken. Wat je met het juttetouw doet, ligt volledig aan jou. Ik zou het leuk vinden om het er helemaal omheen te wikkelen. En daarvoor heb ik een groot stuk afgeknipt en wikkel het er langzaam omheen. Ik maak aan het laatste stokje een knoopje en zorg ervoor dat ik het touw wegwerk. Wat de luchtballon nu nog mist, is een beetje karakter. En dat ga ik toevoegen door middel van kleine vlaggetjes. En die vlaggetjes, die maak ik van gekleurd papier. Daarvoor vouw ik het valletje een aantal keer dubbel. En zorg ervoor dat ik aan een strookje inknip. Nu kan elk strookje dubbel gevouwen worden en aan het touwtje vastgelijmd worden. Laat een beetje ruimte over voor de gele, maar begin eerst met de rode. Je kunt ten alle tijde strookjes bijknippen. En vergeet niet, je kunt het ook zo gek maken als je het zelf wilt.
En hetzelfde doe ik met de gele. Oh, wat schön. Is het niet prachtig? Deze luchtballon kan me overal naartoe brengen. En tada, klaar is je prachtige luchtballon. Het enige wat we nog moeten toevoegen is een touwtje om het lampion op te hangen. Je knipt een stuk touw af, maakt een knoopje en tada, je kunt hem ophangen. Voordat deze luchtballon me overal naartoe kan brengen, wil ik jullie eerst bedanken voor het kijken en graag tot de volgende proberen te creëren.